Ik zag een mooie snelweg games slachtoffer. Alleen, mag ik nu gaan rijden en staat zij achter een vrachtwagen. Dus ja, ik kan heel langzaam gaan rijden in de hoop dat die teringlijst achter mij niet gaan toeteren. Maar ja, die kans die is heel gering. Dus ja. Ah, snelweg games. Jammer, man. Hoor je dat? Motherfucker. Zelfs in mijn oren piept het. Ken je? Nou, gaan we. Ja. Oh. Snelweg games. Lijkt me heel arrelaxed. Ja, ik luister niet. Is het arrelaxed? Of denk je nou, valt wel mee? Onderzoek. Snelweg games. Nieuwe snelweg games. Even kijken. Kom op. Ga je kut. Ja. Ondertussen eet ik even mijn wortelcake. Om zo dat ze de verleiding niet kan weerstaan. Oh, daar zit een of andere kale mogol. Oh, dat is een gozer met een baard. Er zit een of andere kale mogol plak wortelcake te eten. Oh, die zou ik wel eens even kankerd willen pijpen, gek. Oh, daar is hij. Ja, snelweg game. Dus even kijken hoe sensueel ik die wortelcake hier naar binnen hak. Snelweg game. Het lijkt erop dat ik er kwijt ben, jongens. Maar er is nog hoop. Dikke middelvinger voor jou, motherfucker. Ah, daar komt ze. Nee, toch niet? Hè? Jezus. Ik had niet naar die rechterbaan moeten gaan. Zie je, het leek sneller en ik wilde jullie zo. Ik gunde jullie zo graag snelweg game. Dat ik denk, oh, er zit nu een of andere behaarde Italiaan om te kijken. Dat wil je dus ook niet, hè? Met de snelweg games. Een behaard Italiaans wijf, oké, maar. Dit. Nu. Misschien dat ik pizza op heb vanmiddag. Wat ruiken ze, die motherfuckers. Snelweg games nummer 2. Rechts in een Audi zit. Ja, die andere, ik heb de hoop op te geven. Deze is wel snelweg games waardig. Eens kijken of ik het te pakken kan krijgen. Te pakken. Hallo. Nee? Nee. Die let hardcore op de weg. Ja, dat moet je ook niet doen als je in de auto zit. Goed. Oh, nog meer snelweg games. Kut. In de achtervolging. Alleen de kleur van de auto die staat me niet aan. Dus ik denk gelijk bij mezelf. Je hebt te pak zitten voor me gooien, joh. Maar ja. Snelweggames zijn snelweggames. Ik bedoel, ik ga daar verder niet over. Ik ga niet over jouw kleur auto, weet je. Maar ik kies gewoon een normale kleur uit. Zeg niet, joh, doe mij maar een Cadillac. Nee, een Cadillac. Doe mij maar een metallic poepbruine, weet je. Ja, hoe kom je erop? Wat voor kleur wil je? Ja, doe maar strontkleur. Met een metallic glans eroverheen. Dat doe je gewoon niet. Het is me gewoon niet gegund. Elke motherfucker. Waar je dan een soort van. Oké, nu kan ik snelweggames spelen. Die gaan aan mijn neus voorbij. Het is niet de snelweg. Jawel, het is wel de snelweggamesdag. We gaan er gewoon voor. Het is echt heel irritant dit. Ik kan moeilijk door ze heen rijden. Dat gaat niet. Ja, kan wel, ja. Of je zit 5 jaar vast. Plus dat je auto dan in de kloot is. Daar heb je echt geen zin in. Dan moet je maar normaal doen. Snelweggames. Ik baal wel van die ene hoor. Want die zat al te kijken. Die kent het concept van snelweggames. Weet je wel. Die had er gewoon zin in. Die had wel. Die gleed bijna van de stoel af met de snelweggame. Die denkt, ja, ik heb wel zin in een lekkere snelweggame. En misschien niet alleen in een snelweggame. Maar misschien ook wel in een lekker potje Monopoly. Je weet het niet. Maar ja, ik zal het nooit meer weten denk ik. Want ze is met de Noorderzon vertrokken. Ja, nou, op de A13 in ieder geval. Op de A13 met de Noorderzon vertrokken. Ik zou er nog wel kunnen localizen, maar... Localizen, dat is geen eens een woord. Hier, ik ga gewoon naar rechts. En misschien, heel misschien, weet ik er dan nog te lokaliseren. Want zo is het. Snelweg games. Volgens mij is, de T-Rock. Dit zou er wel eens kunnen zijn. Let op, snelweg games. Nee, helemaal niet. Jezus. Oh, sorry lieve mensen. Het is echt niet de dag voor snelweg games. Ja, misschien voor jullie, maar voor mij niet in ieder geval. Kijk,